éin. Va ferke fas a mesk a dhéanú a chacamsa va an a dói facail gráinsin gamas salir mar go bíag cocagaun etter da dhéanúach as an dúis seo. Only a few hours ago, in the early hours of yesterday morning, this camp was attacked by 2 battalions of Viet Cong. This whole place stinks of corruption now. The bodies are all round, they haven't had time to get them away yet. This is a pretty good example of the kind of vicious fighting that's happening in small packets right through South Vietnam at this moment. Bawn na Malaysia vig saitse den Bretanach a cyniochi grisyn ygin yfa sabat on the Vietnam. Carawr vig sy'n y bryn rys na saitse yn Americanach, ach fe coltach ry bryn ryd dunia planet Chile, haisat, o fet, chwyd ialisys ar o fet, haisat, mae mor yn yw ar o fet rio fe machas na stadsion, ag is o sy'n beth sio fat o lyrau yn gwrs ar o fet gachrwtsyn ac a hygsyn. Ag ar o fet giri hygsyn, ag ar o fet giri fiawn, ag is, fa mi tŵli chyr yn son. Nis tje na híper sin a bhain as a chocha go bheith sin. Ma dhéanú a chin. Bhí ag féin atá stúi, agus chapán gan deúin, agus bhí ag a chuút bhóin a tían a náis. Ach thug mí an nada go má bhua in deúin a hír ar náis as a chocha go bheith sin. Charót a brú mi éin ítir. Charót dicán mi éin. Agus thug mi sin mar 4 grachan óra. Bheit san díirech go bíag an bé achga as a dheoí mar a bhean ráin. A chagaag sin díanag. This is BBC One. Ymysg na program yn television na hóisich an na siesgat sa cóig va Jack and Ori. Jack and Nori. Sherlock Holmes. Agus co-boring Tomorrow's World a dhéochnachig. Tomorrow's World, well. Chanil mismönige gyfel chanil mór an programmen in television waar ruich of hatte ri Tomorrow's World. The world of robots and now of mobots, of plastic skirts and paper shirts, the world of dialing 9 for a drink. Sve oan was eentjenach a fechkin en rutene wat de kra ha wornach roatri faieterach ha wat de schalten hinallen ure sna rutene weg vier hoshig soul science ha cutting edge markbier. The click and flash of a surgeon's laser as he spot welds the retina of a human eye. Part of Tomorrow's World today. Agus va urnen wat kerst, så urnen ille wat geturkjar. Va sinne klechke de programmen Tomorrow's World as a glas agus gema ingenig ha wege sinne klechke programmen na hanik a mach vir hun keer na koike vleonliche na rash. Wat go urtig sin vergenechke. But now a vital part of Tomorrow's World, Tomorrow's Girl. What will future science and technology do for her, or perhaps more to the point, what will she do with future science and technology? Tomorrow's Girl could well look something like this, which is very encouraging for a start. But on her head, no hair, a nylon wig, just a quick wipe with the damp cloth and your head's as good as new. You notice the shirt with no collar, but that is made of paper, just the thing for jotting down telephone numbers. In fact, you could make notes all over yourself. Gai boord jesach in de geeltoks na njelan na chud hosh le giljóre fadachgin gro crua ye med el jehich. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not
not sleeping and there ain't no place I'm going to. Dus er waren kuat Timmy dacht genel aan hem dichting. Ze geeltochs de hele bewisse jena te woon. Dus waren firmerken boeien uren hinnischjach hoort korm kossen. Ze geen schare hakams is booslis aan geeltoch. Ze niet begat de teich de projecten als roin suurholach. Agus a torgan projecten sin a hat dal gan a la dal gan a la du maar is een plek ha buion rich uan has livestock hoe at sin kutje gemoor was is na keeltach gan gesoos kutje crossroads hoe dat in de hoorschet dashach taich verworst is na keeltach agus wij een project dat gan hoorse sin aan agus is moeie gegrote misnach de gunje ha tuk sin grote fijn taich gedekit voor ha van de buion show. To everything, turn, turn, turn. There is a season, turn, turn, turn. Ja, gaat die Belgiën goed agus hoorstje noord dan heoch. Han neer mis merging crossing in reed de groechtje en as naartje show agus vatertje op aan te vellen ga in wie fas nieuwe wafas na Belgiën was een garofludigen in de vijken maar rotte ma na janu feim gan naartje. Stoch na begat het doen je vras nog go Jeffertoin horst lussen agus rotten machinoch horst noord stoch crossinoch de week man apergaif. Afator rotten watersas en va ma afarotten naun nach rotchen reden naartje. Goedemorgen lesochi. Inne was smoorstach gan geeltox gan helan gan stiden immeloch ach maar bewoon reinat samplige was dat wat geklo agus honneshin stemme stemme honneshin factory mineist aan een barai honneshin factory juloch geest aan een miliaskleet kapekale ji roon kapekale ji aratic ach nach de hedewig lest rotenschen haak legulig januma dene heuven de waan gengalig goed voorgeven. Firmer kuat aan de weer was een juskich, u gaat de stach baatje uur en oorschen ik game, een tralig van naar een baatje uur aan ronnen zo. Agus het de wichtel in de baatje, schon dat blionen schuim met kostelijk, moet agus het hier, agus een oorschen kuat tuahen siisk, u gaat korm boord te gaat genimmeloch, agus schuim met koinstukken bion oorschen, le teich gehoord ga. De sterk als ik hier dacht, company en bekken, nieuwe schimmelige schon, ik weet niet wat is een leertige. Fakkel als ik haal het waar gra, maar zal gaan smissas, maar de biega tachert, hij moet toch goed als de helanden nach begaan, maar de bieg geroot aan. Ach, we gaan kleva, namelijk, barok zelf ook, de werken als een steden immerig, na werken. Far welchen aan de show aan de male moeder niet, is timon jelan tuig, ha sedavog iontoch als een hartjehunchen. Zullen me gemochor een haremog, shinevia el haremog gericht, is gemochor gaan een woord, wie tjechet falav, op male moeder niet, is een hartjehun is stiden at schmichlet, is wie kunnen dui barok in stiden immeloch, vanaf de hedewig, moer en lo ietsrietje. She elan varai in jana hajachen net een big board de gamma ser teich gehoord. It's probably the oldest, hardest rock in the world, and just as well. This breakwater of islands it fends off the Atlantic from the western coasts of Scotland. The Outer Hebrides, old as the sea itself, and right at the edge, like the flick of a tadpole's tail, the island of Barrow. Ach, ar een program television, The Disappearing Island, gleeg ooggesoch mis dat economy in Jelijn. Gij Magnus Magnussen na varai, saith son faking en boering te geunje kamalore et janu in biolanch, njo, in je hier stelle vegan.